Van Joerta hield een moelkapkesplicht in iepenbiere romtes, als winkels, musea en theaters. Wie peilden de menings in het winkelcentrum van de Westereen? En daar denkt net Elsenier hetzelfde oer. Verschrikkelijk. Ja, hier mij net hoeft, want jou nee, dus... Ach, nou ja, het is wat het is. Daar kan ik je les van. Ja, ik weet niet dat je wat helft wie door maar, hè. Dus er nooit minder van, zullen we maar rekenen. Niet helemaal niks. Ik zou opsluiten en ik had ook het idee dat het helemaal geen functie had. Dus, Hoe weet je dat zo zeker? ja, het gaat via alle kanten wel weer uit. Dus ik had echt het idee van dat het en dat gaat weer op en de bacteriën blijven er al hierin zitten. Ik vind gewoon dat ik dit moeilijk koop en ik praat met die en ook nog niet ben ik mijn consumptie praat bewezen van. Nou hoort het moeilijk dit zien. Ja, als ik het moeilijk net op had, dan hoort het niks. Hoort het zien, dus het gaat de ruimte in. Ja, ik denk dat we netjes de regeltjes moeten volgen en ik denk dat dat dan uiteindelijk wel goed komt. Ja. Denkt u ook dat het helpt? Ja, ik weet het allemaal niet zo met de hele corona. Ik vind het lastig om het allemaal te volgen. Ik volg het eigenlijk heel erg weinig. In het begin is het een overload aan informatie. En nu heb ik zoiets van, ja, ik hoor het allemaal wel, mondkapje op, mondkapje af. Je hebt een beetje te neergeslagen, denk ik, met z'n allen. Ik vind het een beetje schijnveiligheid. Ja, dat is net door het band gewoon. Ga ik al dit leren. Nou ja, iedereen die doet het wel gewoon. En dat is juist, mensen die je mondkapje bezig hadden, die pakken gewoon je van de tafel af. Dus dit een heel de was gekleed voor iedereen die in wil. En als het nou net gebeurt, wie is hem de meesten dan ook op? Ja, dan moet ik vrij van Sojo wel in je willen dragen. En ik een winkelkaart mij en of een mandje. Het is even wennen, maar dan gaat het wel. Maar Tom is je al even terug in de zaal, dus het zou vast goed komen zo, hè? Omdat het dus verplicht is nou en ik betaal je voor je 95 euro. Vandaar dat ik hem ook nog. En oors die ik hem ook op trouwens. Ja, ik ga hem altijd op in de winkels en overal. Maar ja, het gaat frietjes in basis gaat het. Huh? Is dat zo? Helpt het wel? Maar dat weet ik net. Dat weet ik eigenlijk net. Maar je doet hem wel op. Ja, je bent verplicht om het op te doen, hè? Dan doe je dat eigenlijk op, nee. En dat nog net verplicht is, wat dien je dan? Dan denk ik, nee. Zou gewoon je boeten door, hak hem net op. En dan zodra ik in de winkel stap, dan doe ik de dingen voor. Maar een lietje moeite. Ja, de bril maar even naar ogen. Volgens mij altijd niet. Mensen met alleen maar ziek van. Mijn dochter werkt in de zorg. Die maakt me de hele dag op haar. Die komt tussen me binnen hollen. Dat is zoals nooit hier. Ik ben er wel voor. Nou ja, zo kan je een ander beschermen. Ik zie mezelf en jou zien hoor niet. Als ze het krijgen, dan krijgen ze het op een andere manier, wat denk ik dan. Zonder kapje. Dat is jouw uitzoeking? Ja, ik had zoiets van dat je een beetje de 1,5 meter regeling, een beetje de afstand houden en elkaar net te volop ziek je, dat doet ook al heel wat. Daar vind ik een kapje net van nodig. Hoe lang wordt het dit dag? Wat denk je jou? Oh, als het hier in mei gebeurt, dan ben ik blij. Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik ga het eigenlijk niet uitvoeren. Dat hier weer vroeger nooit.